Twee horrorverhalen van mensen die het gevaarlijke UF-schuim in hun huis bleken te hebben. Mijn ogen brandden, mijn keel deed gewoon zeer. Ik voelde het gewoon, ik voelde het hier en het gevoel dat je in je ogen wil wrijven. En verder in deze uitzending. Nieuwe trainer Kloetingen gelijk op het veld. En ene na andere zorgvoorziening valt om. Goedenavond. UF-schuim zorgt op verschillende plekken voor overlast. Het isolatiemateriaal zit tussen de muren van duizenden woningen en kan hoofdpijn veroorzaken, misselijkheid en brandende ogen. Bij Wendy Ridderikhof uit Middelburg was het zelfs zo erg dat ze haar huis ontvluchtte. In mei 2024 laat Wendy haar huis isoleren met UF-schuim. Kort daarna krijgt ze klachten. Dit is in principe tegen de irriterende ogen. Die moet ik 2 keer per dag 1 spray elk gat. En dit is puur echt voor de ontsteking. En dan heb ik zelfs nog de neusdouche om alles maar te spoelen. Hoofdpijn, misselijkheid en ontstekingen. Lang weet ze niet waar het vandaan komt, totdat het UF-schuim begin dit jaar in het nieuws komt. De klachten komen overeen en deze meter, die de luchtkwaliteit monitort, slaat 5 keer per dag in het rood. Als die afgaat, ging ik naar buiten. In maart heb ik er bewust nog eens 1 uur ingezeten. Dat ik dacht, nee, ik blijf zitten. Vervolgens heb ik wel weer 3 uur buiten kunnen zitten, omdat ik zo misselijk en hoofdpijn was. In Schoondijken hebben mensen ook last van UF-schuim. Hier moest het materiaal plaatsmaken voor plastic parels. Het UF-schuim werd verwijderd, maar dat ging fout. En als gevolg is Elisabeth al 4 weken aan het stofzuigen. Hoe vervelend vindt u dit? Op een schaal van 0 tot 10, dan vind ik dat dat best wel een 9 of een 10 is eigenlijk. Tussen de muren moet een luchtdrukspuit het schuim verpulveren. Alleen zitten er allemaal scheuren en gaten in de huizen. Dus werd het verpulverde schuim als een stofwolk naar binnen geblazen. Mijn ogen brandden, mijn keel deed gewoon zeer. Ik voelde het gewoon, ik voelde het hier en het gevoel dat je in je ogen wil wrijven. En alsof je iets inademt wat op je luchtwegen natuurlijk slaat. In de huiskamer, in de badkamer en in de tuin. Elke dag vindt ze nog brokken UF-schuim. Je weet niet wat iets op langere termijn in je lijf doet, hè? Dat weet je niet, hè? Waar maakt u zich nu nog zorgen om? Dat het gewoon heel lang blijft liggen en dat het dan ook nat wordt en dat het ook in de grond komt. Ja, en vooral ook de hond die gewoon over in de tuin graaft en die rondloopt, weet je wel. Want ik zie het. Ook Wendy heeft het schuim weg laten halen. Dat ging wel goed. Althans. Kijk, hier kan je wel zien aan deze kant dat ze gekeken hebben. Al die witte stukjes is in principe nog al een stuk foam. Ja, heel vervelend, heeft echt een inbreuk ten eerste op je woongenot. Gewoon heel erg en heel erg op je leven alles. Dan heb ik het nog niet eens over het financiële plaatje. Dus overal waar ik probeer contact te leggen, zeg ik van ik betaal dubbel de rekening. Ten eerste met je gezondheid en met je bankrekening. Ik was hier eigenlijk heel blij dat ik hier woonde. Ik was er heel blij mee. Ik was gerenoveerd. Ik dacht geweldig. En nu denk ik, shit, weet je. En nu heb ik dit aan de knikker. En waar ligt het nog en hoe lang duurt het voordat dat echt weg is? Of ik weet het niet. Ik probeer er maar niet te veel over na te denken. De politie is vandaag gaan dreggen in het water aan de Oostwal in Goes, waar vorige week zondag een dode man werd gevonden. De man, 24 jaar uit Oekraïne, was verdronken. Verder is veel onduidelijk. Waar de politie naar op zoek was, wordt niet bekendgemaakt. Ook niet of de zoektocht succesvol was. Het is miniatuur, maar toch nog 4 meter lang. Het laat de landing van de Schotten zien op de dijk bij Baarland tijdens de slag om de Schelde. De stichting Bunkerbehoud heeft het diorama laten maken om te lobbyen voor een monument bij de dijk. Hier heb ik toch ruim 5 maanden aan gewerkt. En er zitten zo'n 450 à 500 uur in. Het is echt wel, al mijn vrije tijd is erin opgegaan. Elke vrije dag die ik had, van 's ochtends tot 's avonds laat, was hop, bouwen. Dus mijn vrouw had geen last van me.
Of er daadwerkelijk een monument komt op de dijk is aan het waterschap. Opnieuw trainersnieuws bij Kloetingen. Na maar 1 wedstrijd is Roy Hendriksen gestopt en Vincent de Klerk aangesteld als nieuwe trainer. De Klerk was zelf nog maar net 2 weken geleden begonnen bij Nieuw Lekkerland. Hoe dan ook, gisteravond stond hij al op het veld in Kloetingen. Een beetje snuffelen aan elkaar, zo noemt de gloednieuwe coach van Kloetingen de eerste training. Een kennismaking dus. Voor iedereen waren de afgelopen weken onrustig met al die trainersperikelen. Hoe is het voor jou om hier te staan? Ja, mooi. Mooi gevoel. Ik denk mooie club, dus voor mij misschien momenten gek, maar ja, ik ben heel blij ermee met deze kans. Ja. Dat hij nog maar net gestart was bij eerste klasser Nieuw Lekkerland heeft hem wel een beetje doen twijfelen. Ja, dat maakt het wel lastig, ja, want de situatie is gewoon vervelend. Maar ja, ik ben ook wel gewoon bewust van, het is tweede divisie, mooie club. Nou, ik kom uit Zeeland, dus denk ik, ja, dat kan je niet laten lopen, zeg maar. En als het gesprek goed is, bevalt, ja, pakken. Vincent de Klerk is 41 jaar, woont in Hendrik Ido Ambacht, maar werd geboren in Goes en deed daar ook het SIOS. Hij was eerder trainer bij Almkerk, Dubbeldam, Zwaluwe, Papendrecht en liep stage bij de vrouwenploeg van profclub Excelsior. Afgelopen zaterdag was hij toeschouwer in Amsterdam bij de eerste wedstrijd van Kloetingen in de tweede divisie. Kloetingen won daar met 1-3. Ik vind het wel echt heel mooi om te zien, ook al bij nieuwkomen, om gewoon in balbezit lef te hebben, durven te voetballen en gas erop, weet je, niet verstoppen, gewoon gaan. En ik heb er echt wel van genoten. Het heeft mij echt verrast, zeg maar. Vanavond is de tweede training, dan geen snuffelen meer, maar gas erop, aldus de nieuwe trainer. Zo'n beetje voor het eerst deze zomer geen zon en best wel fris. Niet waar de toeristen op afkomen, maar binnenattracties zoals het Klokhuis in Sint-Arenskerke profiteren hiervan. Het is zeker drukker vandaag. Dit noemen we nou echt klokhuisweer. En reserveringen stromen weer binnen. Ja, gasten zijn gewoon op zoek naar iets waar je zowel binnen als buiten iets kan doen. Binnenattracties moeten steeds meer inspelen op lange periodes met mooi weer. We merken zeker dat het met warme dagen uitdagender is. Als het lekker weer is, dan kiezen mensen gewoon sneller voor het strand. Dus we proberen wel heel erg op in te spelen dat er genoeg binnen en buiten iets te doen. Zodat we eigenlijk heel divers blijven voor elk weertype. Voor de toeristen is het vandaag ook even omschakelen. Wij komen uit België hè, en dat is hetzelfde weer. Dus het is een beetje koud om op de strand te gaan. Hè. Hadden jullie liever op het strand gelegen vandaag? Ik denk het wel, ja. Liever wel. Maar goed, dit is een goed alternatief. Een beetje behelpen, maar misschien gaan we vanmiddag nog even van de wind genieten op het strand. Je kan je erop kleden. Duizenden Japanse oesters liggen in de Nicolaaskerk in Brouwershaven met allemaal een persoonlijke boodschap of schildering. Het maakt deel uit van een tentoonstelling van Rem van den Bos. Dat schelpenschilderen is populairder dan verwacht. De kunstenaar die dit bedacht heeft, die dacht van nou, een doosje schelpen, daar redden we het wel mee. Hij is ondertussen al 4 keer terug geweest met nieuwe ladingen. En hij zou er misschien nog wel meer bij moeten halen, want je kan nog oesters schilderen tot 1 november. Het gaat al jaren over personeelstekorten in de zorg, maar nu worden ze ook pijnlijk zichtbaar en voelbaar voor Zeeuwen. Een grote huisartsenpraktijk in Goes, die gedwongen digitaal wordt omdat er geen opvolger gevonden kan worden. Afdelingen in het ziekenhuis die dichtgaan vanwege tekorten. En dat leeft blijkt wel uit de reacties op straat in Vlissingen. Want hoe het nu gaat, daar zijn bezoekers van het ziekenhuis niet blij mee. Het is voor onze leeftijd is het een verschrikking. Kunt u eens vertellen waar u tegenaan loopt? Ja, afspraken maken en dan moet je naar Goes toe voor 10 minuten. En dan heb je al moeite om een parkeerplaats te krijgen en te zoeken en nog te doen. Een afspraak maken met een verkeerde datum. Ik zeg tegen mijn vrouw, ik zeg, dat is een jaar geleden. Je zwemt. Ja. Hè? Je zwemt gewoon. Je hoort het. De zorg in Zeeland, het piept en kraakt al jaren. Maar komt nu echt tot stilstand en dat merken de Zeeuwen. Ze staan soms letterlijk voor een gesloten deur, zoals op 18 juni. De pijnpolie in Vlissingen gaat tijdelijk dicht. Het ADRZ stopte met de behandeling van acute en chronische pijn omdat er niet genoeg personeel is. In augustus ging de pijnpolie weer open voor 3 dagen in de week. 23 juni. Huisartsenpraktijk in Goes wordt digitaal. De huisartsenpraktijk Epione sluit met ruim 2500 patiënten omdat er na maanden zoeken niemand is gevonden die de praktijk wil overnemen.
24 juni. Aankondiging ADRZ sluit vaatlaboratorium in Vlissingen. Patiënten die voor een vaatonderzoek naar het ziekenhuis moeten, kunnen vanaf deze zomer niet meer terecht in Vlissingen. 24 juni. Problemen bij huisartsen Zorg op Zak. Huisartsenorganisatie Zorg op Zak stopt in de huidige vorm. De organisatie is van plan om weer terug te gaan naar de afzonderlijke praktijken. Zorgorganisaties zijn niet verrast, want zij zien al langer die problemen. Bij Zorgzaam proberen ze daar bijvoorbeeld zo goed mogelijk op in te spelen. En daarom hebben wij een programma opgezet dat heet Passende Zorg. Dat doen we niet alleen vanuit Zorgzaam, maar dat doen we in samenwerkingsverband met de grote zorgorganisaties in Zeeland. En we werken onder de vlag van de Zeeuwse Zorgcoalitie samen om juist dit soort problemen te voorkomen. Dat het nu gebeurt is geen verrassing, maar wel iets om heel hard op door te pakken. En daar is Zorgzaam ook mee bezig. Zij kijken nu naar alternatieven om iedereen zo goed mogelijk te helpen. Dus bijvoorbeeld ook de zorg dichter bij huis brengen. Digitalisering is ook een van de hoofdonderwerpen waar we naar kijken en onderzoek naar doen. Of we dat nog verder moeten schalen om de zorg open en toegankelijk te houden voor alle Zeeuwen en alle mensen in Nederland natuurlijk. Het moet dus fundamenteel anders in de zorg in Zeeland. Zo niet, dan is de kans groot dat er nog meer zorg verdwijnt. Vanmorgen vroeg viel aardig wat regen. Daarna werden dat enkele buitjes. De zon hebben we eigenlijk niet gezien. Het werd 21 graden. Veel variatie zit er niet in deze week. Regen, veel bewolking, een enkele onweersbui en temperaturen rond 20 à 22 graden. En dit was Zeeland Nu. Morgen om 5 uur weer een nieuwe. Graag tot dan. Fijne avond.